Woesh, laten we de pop in Groot veranderen. Wie wil er cake? Het was het helemaal waard. Vorm het hoofd van Groot. Kleur en houttint. Voeg wimpers toe. Vul de hete lijm. Dat lijkt precies op schors. Het lichaam heeft wat textuur. Meng verschillende kleuren. Kleur het lichaam. Laten we wat lichte delen toevoegen. Zet het haar vast. Lady Groot is prachtig. Oh, ik ben zo eenzaam. Ik wil wel wat nieuwe bomen ontmoeten. Of vrienden worden met een bloem. Cactussen moeten water krijgen. Juffrouw, dank u dat u me opfrist op zo'n warme dag. Het spijt me, Lady Groot. Ik herken u niet. Hier is de handdoek. Laat me alles herstellen. Oh nee, het is goed. Ik vond het zelfs leuk. Er zijn zoveel prachtige bloemen. Giet lijm op een oude pop. Laten we het laten drogen. Vorm een nieuw hoofd. Breng de houten textuur aan. Van dun draad hebben we wat takken gemaakt. Voeg wat tinten toe. Maak wat magie. Het mos is gegroeid. Ik ben Groot. Hallo. Echt niet, je lijkt precies op mij. You're so beautiful. Maar toen besloten de vogels een nest te maken op het hoofd van de dame. Oh, recht op het haar. Oh, je bent zo lief. Ze waren samen aan het rondrijden. Ze reden door de straten. Ze begonnen te dansen. En genoten van de landschappen. We hebben een perfect koppel. Een magisch drankje wordt gemaakt van een lab. Laten we een oogdruppelaar maken. Een beetje magisch poeder. Een volle fles van een mysterieuze toverdrank. Er zijn geruchten dat het magische krachten heeft. Wat kan er romantischer zijn dan een picknick in het bos? Oh, lieverd, je hebt aan alles gedacht. Wil je weten wat er in de mand zit? Ik wil het heel graag weten. Laten we dit proberen. Wauw, ik voel een rare verandering. Oh my gosh! Oh, wat gebeurt er met me? Oh. Wacht! Spiegelkarton zal van pas komen. Laten we de bladen uitknippen. We hebben zachte handvatten nodig. Verbind met halve kralen. De tuinschaar zal gemakkelijk ongewenste ontsnapping aankunnen. Meneer de tuinman, help ons, alstublieft. Maak je geen zorgen, ik ben een professional. Oké. Je hebt een nieuw kapsel nodig. Ga zitten. Let's go. Wat denk je van het haar? Niet mijn stijl, sorry. En nu? Perfect. Te stevig. Thank you. Knip de plastic fles. Kleur de pot. Vul op met kreppapier. Draai het draad om het lichaam te vormen. Vorm het hoofdje van de baby. Bestrijk het karkas met warme lijm. Zachte blos.
De bloemen groeiden in de pot. Wat een mooie bladeren. Lieverd, ik heb geweldig nieuws. Oeh, ik ben geïntrigeerd. Een familie. Laten we het samen planten. Oh, wat een gelukkige dag. Yay! Geweldig, eerste spruit. Mama en papa waren wat huishoudelijke dingen aan het doen. Ik ben Groot. We hebben een bloem. Wij zijn Groot. Laten we deze oude LOL-pop in Groot veranderen. Maak een boomachtige textuur. Er zitten bladeren aan de top. Zulke delicate roosjes. Ze laten Groot er zo goed uitzien. Isabella kwam naar haar tuin. Ze zorgt liefdevol voor alle planten. Tijd om mijn bloemen water te geven. Drink op je gezondheid. Groot kijkt rustig naar haar werk. Oh, wie is dat? Waarschijnlijk niets. Isabella viel flauw van angst. Sorry, ik wilde je niet laten schrikken. Oh, je bent zo schattig. Ik ben Groot. Isabella sluit vriendschap met het vreemde wezen. Laten we een oude pop veranderen in een wasbeer. Zet de bruine ogen vast. We maken een zachte vacht van vilt. Kleur het hoofd en het lichaam. Rocket draagt een blauw pak met kniebeschermers. Een pluizige staart op de rug. Je raadt nooit uitgekeken op de wasbeer. Hallo, hallo. Hallo. Hallo, hallo, hier ben ik. Ik heb bloemen meegebracht voor Lady Groot. Bloemen voor een boom? Oeps. Oeps, het spijt me. Haha, laten we het vergeten. Ze hadden een goed gesprek over oude tijden. Rocket, wil jij op de baby passen? We gaan naar de bioscoop. Geen probleem, maak je geen zorgen. Bedankt voor het helpen. Dag! Nou, nou, ik zie dat je een lief kind bent. Ga in de box zitten en oom Rocket zal wat rust krijgen. Yay, ik ben Groot! Uh-oh. Baby Groot, waar ben je? Hallo? Zijn we verstoppertje aan het spelen? Waar is hij? De baby ging terug naar de box. Fio, nu ben je veilig. De wasbeer is veranderd. Nu leest hij sprookjes en speelt hij met de baby. Rocket is een super oppas. Laten we pyjama's maken voor Groot Jr. Neem de maten op. Er hangen een paar oren aan de capuchon. Rocket, kijk! Je ziet er geweldig uit. Je hebt alleen een bril nodig. Dat is beter. Oom Rocket, probeer jij het ook eens? Ja, oké. Laten we bloempotten nemen. Snij een deel. Maak een zitting klaar. Versier de rugleuning. Fauteuils hebben poten nodig. Rijg de kralen op de spiezen. De familie Groot zal deze potarmstoelen leuk vinden. Lang verwacht weekend. De wasbeer is bezig met de grill. Papa zit met de baby.
Groot, ik heb een verrassing. We krijgen nog een baby. Oh my goodness. Je maakt me de gelukkigste man ter wereld. Ik ben Groot. Wij zijn Groot. We moeten dit vieren met een flesje toverdrank. De wasbeer bracht de glazen. Thanks. De familie Groot geniet van het weekend. Ze zijn zo blij samen.